Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson HS01. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson HS01 rare geluiden maakt, kan dit duiden op een probleem met de motor of de ventilator. Dit kan komen door ophoping van stof of een defect onderdeel. Als je dit probleem negeert, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat, wat uiteindelijk de kosten van de reparatie verhoogt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaierset nodig, een doekje om stof te verwijderen en eventueel een nieuwe motor of ventilator afhankelijk van de diagnose. Begin met het veilig openen van je Dyson HS01. Zorg ervoor dat je het apparaat uitgeschakeld hebt en losgekoppeld van het stopcontact. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van het apparaat te verwijderen. Wees voorzichtig om de behuizing niet te beschadigen. Zodra je het apparaat hebt geopend, kun je de motor en ventilator zien. Luister goed naar het geluid en probeer te bepalen welk onderdeel het probleem veroorzaakt. Als het de motor is, moet je deze voorzichtig loskoppelen. Vergeet niet de bijbehorende kabels te ontkoppelen. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Wanneer je de defecte motor hebt verwijderd, vervang deze dan door een nieuwe. Zorg ervoor dat je alle kabels goed aansluit en dat alles stevig vastzit. Controleer ook of er geen stof of vuil in de buurt van andere componenten is gekomen. Zodra alles weer op zijn plaats zit, sluit je het apparaat voorzichtig en controleer je of het weer normaal functioneert. Zorg ervoor dat je regelmatig je Dyson HS01 schoonmaakt en de filters vervangt om deze problemen in de toekomst te voorkomen. Dit helpt om de levensduur van je apparaat te verlengen en zorgt ervoor dat het optimaal blijft functioneren. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.